Stop. Onderzoek heeft uitgewezen dat een Surinamer per dag een half kilo aan afval produceert. Dat wil zeggen dat we in één maand 30 maal een half is 15 kilogram aan afval produceren. Op jaarbasis komt uit één persoon 180 kilo. En als het goed is, maal 600.000 Surinamers. Weet hoeveel vuil, hoeveel afval we produceren als land? Ongeveer 100 miljoen kilo aan afval. En ongeveer de helft daarvan is plastic. Dus u moet u afvragen, waar gaat alle plastic naartoe? We moeten proberen om Suriname schoner te maken. We zeggen het allemaal, Suriname is een mooi land. Het is een van de mooiste landen, maar zijn we een van de schoonste landen? Dat zijn we nog niet. U ziet hier voorin is er een banner waarop er staat, zeg nee tegen plastic. En het is niet gewoon een slogan. Het is een oproep aan u allen. Een oproep om tot actie over te gaan, om nee te zeggen tegen vervuiling. Het is veranderen van onze mindset. Uw ziel, uw geest heeft twee woonplekken. Als eerste, waar is dat? Uw lichaam. Vandaag gaan we die loop doen. We gaan een beetje werken aan een gezonder lichaam. Uw lichaam is uw eerste woonplek. Uw lichaam moet u verzorgen. Tweede woonplek van ons ziel, van onze geest, van onze lichaam. Wat is dat? Dat is de aarde. We leven op de aarde. En wat ons pint is dat wij allemaal leven in Suriname. Dus wij als Surinamers moeten ervoor zorgen dat we dit plekje op de aarde schoonhouden. En dat moeten we samen doen. Dat kan de regering niet alleen doen. Dat moeten we samen doen, dames en heren. Wat het belangrijkste is om plasticvervuiling tegen te gaan, is dat we nee zeggen tegen plastic als we dat aangeboden krijgen. Geen plastic accepteren. Als u dat verbiedt, als u zegt nee tegen plastic vanaf u dat moet gebruiken, dan zijn we al een hele hoop verder. Anders gaat hij vooruit lopen. Waar ga ik zoeken? Je moet hier in deze hoek blijven, ja?